Hey, het is ik en op de dag dat ik het vandaag opneem, 15 maart, is het ook pyjamadag. Dus ik heb daarom nog een keer mijn Bambi pyjama aangedaan. Vandaag mag je dus in je pyjama blijven, speciaal voor de bednetters. Ik ga vandaag deel 6 opnemen en vandaag is de video ietsje meer gericht naar het Twitter publiek. Oké, het klinkt kapot cringe, maar oké. Twitter is cringe. De twitteraars mochten kiezen wie dat het volgende slachtoffer werd. En jullie konden kiezen tussen de geest van Arun, die had vrij veel stem eerst. Dries stond er ook tussen. Maar de winnaar is geworden onze twitteraar. Hier zijn naam komt er nu op. We gaan hem niet te veel aandacht geven. Nee, de hele video gaat eigenlijk over zijn poppetje. Ik had gevraagd voor mensen die dus gewoon op Twitter waren. Maak uzelf na in de Sims, want ik wil een keer met echte mensen spelen. Dat is misschien nog grappiger. En dus had er iemand zijn poppetje nagemaakt. Denk dat ik het gewoon beter direct toon. Dat we er gewoon aan beginnen. Skip die intro. Kijk een keer hoeveel kindjes dan er hier al op de omslagfoto van ons Karim staan. Allemaal fijne mensen met een hele mooie naam. Ik heb ondertussen al heel veel verzoekjes gekregen voor naam. Maar eigenlijk wil ik dat alle naam met een K beginnen. Maar pak vanaf dat we 10 babytjes hebben, dan de naam dan met elke letter mogen beginnen. Want 100 naam met een K. Ik ga direct beginnen met manneke te downloaden. Dus we gaan direct al naar onze galerij. Bobassen. Biobassen. Nee. Ik ben een bioproduct, maar vandaag niet. Oeh, het zijn er al bijgekomen. Oké, door Haleytje. Jan de Verslinder wil heel graag deel uitmaken van de 100 Baby Challenge. Hij kan niet wachten om het bed te doen kraken. Nou, het is ook al het een en het ander gekraakt bij Karin. Je hebt al 5 downloads. Kijk ze, we gaan hem van eerste keer ook opslaan in de bibliotheek. Kijk ze, dat is hem hier. Onze ster van de aflevering. Ik vind snorretje en baardje goed gelukt. En de wenkbrauw. Ik denk dat die eigenlijk vrij moeilijk is om na te maken. Maar oké, hier gaan we het dus mee doen. Heeft al 13 downloads. Oké. Ja, dat is dus wat ik bedoel met overrated. Half Twitter zit daarop te geilen, maar eindelijk. Sorry. Deze hottie is goed in dans, zang, rap en kinderen maken. Is dat zo'n K-popper? Lijkt uiteen als zo'n K-pop groep. Ja, we worden ooit wel nog desperate genoeg, dus opgeslagen. Ja, ik heb beloofd dat ik ze allemaal zou doen, downloaden. Dus dan doen we dat maar. En dan weer nog de laatste. Deze man zet je hart in vuur en vlam. Die lijkt in zijn gezicht op één dat er al in zit. Maar we pakken hem ook. Sportief, romantisch en zelfzeker. En dat is wat we nodig hebben. Oké, voilà. Mijn verse vis gekocht, dus we gaan ermee beginnen spelen. We gaan ze hier eerste keer... Kijk, er zijn hier nog appartementen over. Bon, dus we gaan ze gewoon in een huisje laten wonen. Intrekken. Ja! En nu gaan we naar ons Kardashian hier. Oh. Ja, waar waren we gebleven? Wie staat er? Wat? Jarige Slet? Ah, jarige Jet. Dat ook bij een dien? Jarige Job. Oké, Sims. Very Dutch. En dan hebben we hier Kiki en Kiekelelle. Deze aflevering is een joke. Oké, we moeten hier eerst... Simon de Boer mag naar huis. Alhoewel, we zijn goed bezig. Maar ja, we laten hem voor later. Oké, we gaan eerst onze behoeftes een beetje naar boven doen. Zodat we hier de aflevering rustig kunnen beginnen. We hebben weer 2 nieuwe geboortecertificaten. Dus we gaan die ook gewoon direct aan de muur hangen. Oh nee, we beginnen boven ons raam te gaan. Maar heel de muur vol lang. Ik heb het al gezegd. Allee, kom. Stuitert ermee. Pingpong. En kraai naar uw andere baby. Gaat dan gaan slapen. Op vrijdagavond kun je mooi je gemiddelde opschroeven van 8 naar een 10. Ze kan zich daar misschien op concentreren. Ze gaat haar huiswerk wel maken hoor. Calm the fuck down. Kijk, voilà. Het is hier alweer een groen. Die heeft alweer eens een broekjes gekeken. Voilà. Karine is aan het slapen. Laat haar slapen. Ja, slaapt ook een beetje. En de kinderen gaan hier gezellig een feestje bouwen. Ah ja, Kroket loopt hier ook nog rond. Karet is op weg naar de toneelclub. Cassandra, waar is je huiswerk? Huiswerk maken, kapoentje. Heb je het nog niet gemaakt? Helaba. Iemand kreeg hier telefoon. Johnny zest, hou je bek. Een stijlinfluencer, als je niet mokt. Nee. Oh nee, het staat daarin te hoesten. Oké, het is hier alweer vrij dramatisch. Karin, kan je bijna opstaan? Stop met blijten. Hier, tette voor hier. Tette voor hier. Allee, ga weg. Hier, kun jij niet opdweilen of zo? Dweilt dat op? Ja, loop maar door in een baby. Ja, voilà. Sta maar met je dekgat boven zijn kop. Arme kiekelelle. Doe hem in bad. Allee, pak hem, Karin. Pak hem dan, als je kan. Oei, je staat daar. Het is een ninja. En u staat weer daar. Ga maar het bad, kan andere kinderen steken. Oh nee, ik heb mijn dochter naakt te zien. Zo erg. Hier, kroket in bad doen. Stik die kroket in bad. Maar hij moet er nu niet in gaan. Gadverdamme, die zit er nu in. Houd eruit. Had kroketten in dat bad steken, dan had u handen. Hier, kroket en bad doen. Dat is kapot funny. Kroket en bubbelbad doen. Allee, ga je hem er nog in steken? Hallo, Karientje. Snap dat niet. Waarom wil die familie elkaar niet naakt zien? Ja, geef hem anders een skip. Zeg, Cassandra, ga je dat van de hele dag zitten skitten of een kist? Kiki is bijna jarig. Oh nee. Cassandra.
Cassandra en mijn jongens dan, maar ik wil een kroketje in bad steken. Oh, allee, ik ben echt beu. 30 jaar gaat dat hier weer duren tegen dat die kroketten in dat bad kan zijn. Allee, Cassandra, zet dan. Eindelijk, onze kroket gaat in bad. Amai, er wordt hier echt gevochten om dat bad. Ja, die 2 anderen liggen daar nog aan te blijven. Kunnen jullie die luiers verversen? Nee, dan blijven ze maar nog even liggen. Voilà, de kroket stinkt niet meer. Zalig. Wat is het probleem nog? Je is moe. Ideaal, dan gaan we hem in zijn bedje steken. Oh nee, mijn grotere bedjes nodig. It's time to change. Arun staat daarachter, nu zien we hem niet meer. Kroket is nog even kind. En dan hebben we subiet 2 nieuwe peuters van Kiki en Kikelelle zijn al bijna jaren. We hebben nu dus gewoon 2 of normale bedjes nodig voor onze 2 andere kinderen. We gaan een keer iets anders pakken nu. Motprot bed. Leuk kleurtje. Ja, het magische bed van Karin. Oh, kijk een keer. Wauw. Kijk gewoon naar mijn kamp. Ja, dat is toch goed gelukt. Hè. Ik kan goed puzzelen. Ah ja, dat is eigenlijk het maximum aan bedjes dat we nodig hebben. Dus dat is goed. Dat gaan we gewoon zo houden. Dat kan voor altijd zo blijven staan. Kroket in bed leggen. Allee, leg uw kroket in bed. Kroket eet eerst nog een stukje taart. Het is het allerlaatste. Sst, Kikelelle. Wat heet dan? Oh, het is Kiki. Hier, kroketje. Je kunt zelf in je bedden kruipen. Sorry. Voilà, het zit alleen van uw kinderen in bad te slapen. Wat is het probleem hier? Monster onder het bed besproeien. Is dat het probleem, Karin, je kunt het. Ga een keer gaan kijken naar het monster onder het bed. Ik ben zelf ook vrij benieuwd. Ja, also een keer spijten. Voilà, het is al. Allee, moet je daarom zo dramatisch doen? Nou wel, het is trieste. Kruipt gewoon allemaal in het bed. Oh my god, iedereen slaapt. Maar like echt iedereen. We zijn met 8 slapende mensen. Cool. Dus dat wil zeggen dat we morgen een keer een bezoek gaan brengen. Zwee! Och, jij is een broekje. Koen is waar. Koen heeft honger. Dus Koen gaat taart eten. Doe maar Koen, dat is goed van u. Het is borstjestijd. En Kikelelle en melk worden. Karine, hier wees er weer onze kinderen aan het lastigvallen. Ben je hem thuis? Nee, vergeet het. Maar wel geen contact met de vaders. Ik heb het al gezegd. Wie loopt er hier eens een blootje rond? Eet, doe je kleren aan. Een kwaakjongensstreek. Als ze meedoet, kan ze gestraft worden. Maar als ze hem waarschuwt, is ze wel de snitch. Ja, fuck it, we zijn de snitch. Karet moet niet alles zo serieus nemen. De hop was teleurgesteld dat Karet de pret had bedorven. Misschien kan de grap de volgende keer worden uitgehaald als iedereen behalve een onschuldig geheimpje kan. Ja, kinderen, er is hier eten voor iedereen. Eet nog een beetje. En dan kun je een beetje slapen. En dan is het tijd voor het spel een keer te spelen, of dat moet. Kabir Kumar, aan die leeft ook nog. De perfecte... Nee, we gaan geen actrice worden. Stop het. Precies de VDAB. Zo pushen voor te gaan werken. Laat mij. Lieve kijkers, nu schieten we in actie. Kiki is jarig. Oei. Kiki gaat nog even moeten wachten. Nee, de verjaardag van de kinderen is belangrijker. Kom, we laten ze gewoon ouder worden. Dan zijn we daarvan af. Allee, Karin, eet nog vlug je laatste beetje. Huh? Waar is mijn kind naartoe? Oh my god. Oké. Kiki is ouder geworden. Gaan Pieter bellen? Ja, we gaan Pieter bellen. Ik zou 2 getalletjes tussen 1 en 8 nodig hebben. Kun je mij gewoon roepen? Ik zit in de keuken. Sorry. 7 en 7. Oké, ça va, merci. 7 en 7. En 7 is wild. Dus dat worden 2 wilde kinders. Is Kiki a dog or a boy or a girl? Kikelelle is ouder geworden en ze moet ook wild zijn. Oh, kapot cute. Oké, we gaan die wiegjes verkopen. Dan hebben we direct ook weer al wat geld. Oké, en nu hebben we dus echt onze 7 kinderen. Ja, maar Karin, kijk, het goede best gedaan. Ik denk dat je wel moet weggaan. Hier zijn al onze appartementen. En hier de verslinder is ons nieuwe appartement. En Raoul is niet thuis. Dat maakt niet uit, we gaan er toch naar op bezoek. En we wachten wel totdat hij thuis komt. Zo'n druk leven kan hij niet hebben, want hij is werkloos. En broke. Waarschijnlijk is hij op een bankje buiten aan het tweeten, hè. Een beetje aan het discussiëren over welk water dat er beter is. Spaal Vivian. Zo'n foto aan het uploaden en zeggen dat hij lelijk is en nooit een vriendin gaat krijgen. Amai, Dries is blauw. Ik denk dat hij verkouden is. Ah, amai, je hebt weer een kleur. Dat was rap. Op de deur kloppen. Dat gaan we doen. Kom maar binnen. Oké, dus we zijn hier. Ah, ik zie hier 2 poppetjes. Oké, we gaan hallo zeggen tegen Jan, hè. Waar is ons Karin? Maar moet hij die vindt dat er een afwas niet doen? Je doet niet eens je eigen afwas. En zit er zo ook niet voor... Amai, dat zit er wel een goede hamburger uit. Het is manneke, sharing is caring. Karin, hier, hamburger eten. Pak zijn hamburger af. Hier, denk dat dat Raoul is. Ja, amai. Kom, we gaan een grappige
grappige introductie doen, want jongens van Twitter vallen wel op grappige meisjes. Ze heeft gewoon die hamburger afgepakt. Nice, I love it. Karin, I'm proud of you. Ah, je is ook een hamburger aan het eten. Amai, kijk een keer hoe stylish. Maar ho, het er is gewoon een ventje van gemaakt, hè. Ja, stuk je tatten maar voor het. Het is winter. Nee. Oh my god, je kunt gaan schaatsen. Uitnodigen voor een nepfeest. Hey, we gaan een Twitter cookout doen. Wilt jij komen? Ja, is goed. Wie zit er hier te fappen? Ah, Dries. Het is precies een scène uit 13 Reasons Why. Roddelen over buren. Het ziet er mij wel een roddeltante uit. Ik denk dat die dat ook doet. Het is zo een of andere groepschat zit waar die mensen het skit. Karin, doe je bien toe. Ga een roksken aan. Oei, je staat rechts. Je vindt dat niet meer. Ah, je zit weer neer. Hé, mijn gast. Wow. Kalmeer. Ah, je gaat het nou vast doen. Allee. Oh, het staan hier allemaal hamburgers. Allee, Karin, pak nog één. Oei, ze is moe. Doe eerst een dutje. Oh, val en slaap op de vloer. Voilà. Ja, ze heeft haar kut ook alweer aan iedereen laten zien. Ja, kijk er manneke naar zijn dik kont, ik weet het. We gaan naar huis, gaat daar gaan slapen, maar nodigt hem uit. Ja, we zijn weer thuis en we gaan direct in ons bedje kruipen. We zijn hier al met 3 aan het eten. Voilà, plezier. Kijk daarna een beetje televisie. Hoe is het met die? Sociaal. Allee, je mag een beetje op de kinderchat zitten. Is het goed? Beetje leuke memes doorsturen. Oei, wat is het probleem? Eenzaam. Maar je zit toch bezig in de kinderchat? Is dat niet leuk genoeg? Allee. Kom, bel naar Fatima. Oh my god, de 3 zusjes. Kijk hoe cute. Gaan we een keer onze vriend uitnodigen, Karin? Uitnodigen om te chillen op huidige kavel. Haha. Hier ze, onze moed. Oké, dus. Raoul zei tegen mij op Twitter, ik ben niet zo makkelijk. Dat gaat niet lukken. Ja, kijk. Moet hij maar bellen en die staat al aan de deur. Dus, we gaan een keer zien hoe rap dat Karin er kan opkruipen. We hebben al een goede vriendschapsband ermee opgebouwd. We gaan daar nog even over verder doen. En roddelen over onze buren. A.k.a. Jasmine, little bitch. Allee, kom Karin, laat die navas. Moet dat nu niet doen. Subiet gaat hij met Jasmine er gaan praten. En zij hem kwijt. Oké, het huis ligt ook vrij proper. Ik ben heel trots. Ja, oké, nu komt het. Kleurentheorie bespreken. Ja, praat een beetje over kunst. Vraag hem een keer dat hij naar de klimaatmars gaat volgende week. Klaar over de plaatselijke jeugd. Ja, die Dries van Langehoven haalt me er al niet van in. Hier, vraag er zijn carrière uit. Zal toch weer niks zijn. Dit is een goed gesprek. Probeer een blijvende band met deze sim op te bouwen. Maar dat gaan we doen. Niet bang zijn. Klaar over de kou. En dan is het tijd voor de romantische tour op te gaan. Vraag hem om in te trekken. Amai, dat gaat rap. Appartementsleutel geven. Gaan we dat doen? Dat ziet er nog plezant. Oké. Weet je wat? We geven hem onze appartementsleutel. Dan woont hij niet bij ons, maar dan kan hij wel op bezoek komen wanneer dat hij wilt. En dat gaat dus heel grappig zijn, want als Karin gaat zitten met een andere gast, gaat hij het zien. Karin moet daar ook nog eens kelderen, hè. Al die kinders die daar rondlopen, maar jongens, toch, het is toch een hoer, hè. Oh my god, ze heeft hem een roos gegeven. Ah, je pakt het zomaar aan. Vieze manhoer. Ja, dat gaat niet snel lukken. Ik ben niet makkelijk. Ik ga toch mooi hand kussen. Ze zal flirten. Ah nee, amai, je zal flirteren. Zijn het echt ook zo makkelijk? Amai, we zijn er bijna. Ik heb het gezegd, je gaat poepen vandaag. Wel, kijk. Today is the motherfucking day, man. Kun je er al mee kussen of een kust? Omhelzen. Oh ja, romantische omhelzing. Ja! Eerste kus! Woehoe! Allee, Karintje! Wow, wacht. Raoul heeft geen schoenen aan. No go without schoenen in my house, hè, manneke. Ik heb hier wel gekuist. Moet jij er niet met je volle kuisvoeten in mijn huis komen, hè? Oh my god. Ja, Karin! Juist met een hartje, zo mooi. Oh my god. Ik ben precies paparazzi. Zo worden mijn thumbnails dus gemaakt. Sexy pose. Oh ja, Karin, poseer een keer sexy. Oeh, ze had hem zoenen onder de marentak. Amai, het is wel echt binze. Oh, kijk, die een baby is daar. Oh ja. Het wel plaats. Wat is het probleem? Ligt er daar een te slapen? Er is hier toch plaats? Oh ja, met 21. Oké, met 2 is ook goed, maar met 21, waarom niet? Ah, oké, ik moet dat bed opschuiven, of wat? Voilà, nu gaat dat wel lukken, hè? Oh ja, met 21. Het zal oh ja met 100 zijn, hè, op het einde. Oei. Wil je op een afspraakje gaan? Maar je zit letterlijk in mijn huis. Ja, het is toch even mooi gelukt. Voilà, ik heb het gezegd. Heel spectaculair. Wauw, Twitter is shock. Het ziet er heel saai uit. Zag er nog betere seks uit met Joshua en Megan van Temptation Island. Oh, amai, nu is het Hank. Stampenmotje! Allee, Raoul, hoe voel je het? Ze is eindelijk ontmaagd. Kom, we gaan een keer gaan spelen. Laat uw moeder maar met haar een nieuwe vent. Wat is er hier allemaal in de stad te doen? Oké, wacht. Ah, wie is er de scout? Hier. Oh, ze is aan het slapen. Ze is bijna klaar. Oké, hij zit de scout. Je moet sportief zijn, dus ga maar op dat klimrek. Kijk hoe leuk! Karette gaat de stad in. Karette. Gaan de wasserette. Raoul is weg. Het was vrij plezant. Ik vond het ook. Oh my god!
Kroket kan peuterboeken voorlezen? Kan die lezen? Kroket kan peuters boeken voorlezen. Amai, dat is een overbehaafd kind. Wie is dat? Dries! Ma, dat is toevallig. Kom, roep hem een keer. En maar moet een goeie dag zijn. Geen eten besteld. Oh, weer 10 euro in de vuilbak. Wat heeft ze besteld? Oké, maakt niet uit. Dries is weg. Wat een asociale people. Oh, dat ziet er nog een knap uit voor onze moeder. Wie is dat? Simon Hart. Ah, dat is een van die tweeling. Allee, praat maar tegen Simon Hart. En tegen deze guy. Klaas Wolters. Hé, dat is een van uw stiefvaders of zo. Kijk naar Karin. Ernest Stamboom. Oh, maar bijna naar school. En stinkt. Ga maar naar huis. Maar al mijn kinderen moeten gewoon naar school, maat. What the fuck. Gaat dat bijna rustig zijn? Ik ga mij de hele dag kunnen bezighouden met de kleintjes. Zijt al een uur te laat op school. En wat staan die andere 2 peoples dan nog te doen? Hou ik naar school? Voilà, zeg. Het is tijd voor uw kindjes in bad te steken, want ze stinken. Hey, ik hoorde dat jij in 21 Vlagen aan uw vrienden zijn. Hij is best wel cool. Bitches willen plakken. Bezoek van het schoolhoofd. Ah, die is hier al geweest. Allee, het negeren was toch het juiste antwoord? Voilà, zeg. Cassandra heeft dat weer goed gedaan. Oei, gemiste tekst. Alweer een landelijk proefwerk. Koen is bijna klaar als hij zich realiseert dat hij een tekstballon heeft gemist. Al zijn antwoorden staan een vak ernaast. Hij wil het de docent vertellen, maar bedenkt zich dan dat hij het proefwerk opnieuw zal moeten maken. Maar ja, het is landelijk en zijn cijfer zal heus niet onderlijden. De fout toegeven. Fucking kut, Koen, maat. Hij zei te straf dat je thuis komt. Nee. Ah, dat klinkt positief. De post is bezorgd. Allee, we gaan een keer een Jasmine er leggen, zeg. Oh, dat is tof met die 3 kleintjes thuis. Oh my god, zo cute dat ze zijn. Oh, ze heeft schoonmaakpret. Stralend schoon. Ja, nee, het ziet er nog altijd niet proper uit. Ga ik eens zien hoe lang dat nog duurt tegen dan Colette en Carette eigenlijk tieners worden. Nog bijna lang. Nog 8 Sims-dagen. Oh my god. Die challenge gaat zo lang duren, daardoor alleen al. Het is echt jammer dat je ze niet vroeger ouder mocht laten worden. Anders kost ik toch blijven gaan, gewoon heel kinders maken. En nu moet ik echt wachten tot die ouder worden. Oh, maar wauw, deze rust en stilte, I love it. Oké, dan gaan we iets leuks doen. Gaan we spelen met onze kindjes, Karin. Ah, er school is gedaan. Oké. Cassandra jatte een voorwerp terwijl ze op school was. Very casually. Goed zo, Cassandra. Cassandra komt net uit school. Het is niet nodig om ruimte op de koelkast. Haar huiswerk was dan net voldoende. Oepsie, Koen's cijfers zijn gestegen. Colette heeft een 8. Maar het kan nog beter. Voilà, dat is een mooie samenvatting. Oké, dan gaan we het huiswerk. Wacht even, er is hier iets aan het gebeuren. Er is hier een van onze baby's aan het vechten met een pan. En het is onze kiekelelle. Carette is zo goed dat ze al met afwas van school naar huis komt. Amai, Carette, proficiat. Koen staat tegen zichzelf te praten en Colette is alweer sociaal aan het doen en in het zetel aan het zitten. En Jasmine, er staat natuurlijk weer de post te lezen. En Colette is net op toneelclip. Voilà. Kan iedereen in rust en stilte zijn huiswerk maken, zeg. Ik heb toch flinke kindjes, hè. Allee, hier, kiekelelle. Ik heb een boontje voor u. Hij is mijn favoriet nieuw kindje. Speel maar spelletjes op de tablet. Carette is hier weer goede scoutspunten aan het verdienen. We gaan subiet ook een keer kijken hoe dat daar zit. Oei, er is hier iemand naar Cassandra aan het sturen. Johnny Zest vraagt zich af. Oh, ga je ook al beginnen? Godverdomme toch, ik ze gevinden. Allee, Karin, hij mag een beetje skelderen. Staat dat toch met te staan? Voilà, en zo zijn we hier allemaal bezig. Kijk een keer hoe vlot dat gaat. Dus bij deze is het eigenlijk wel bewezen dat je echt wel een gezin van 8 Sims kunt onderhouden zonder cheats te gebruiken. Ik had zelf nooit gedacht dat ik het zou kunnen. Ja, ik ben echt wel een beetje onder de indruk. En ik vind het ook heel leuk. Dus cheats zijn niet altijd nodig. Allee, Jacqueline wil langskomen. Allee, houd, het is goed. We zijn in een goede bui, kom maar langs. Maar laat haar wel haar huiswerk maken. Nee, amai, maar we zijn hier echt zo rustig allemaal. Ah, zij is ook thuis. Wacht, uw huiswerk ligt hier normaal ook? Ja, Jacqueline, blijf daar buiten staan, hé. Eindelijk, Jacqueline gaat binnenkomen, Mrs. Kiebroek. Is er nu weer naar Karin aan het bellen? Oh, inkom een telefoontje. Hola. Hoi Karin, ik ben het. 21. Wil je op een afspraakje gaan? Oké. Let's do this. Oh my god. Wow, amai, die romantiek is al helemaal roze. We gaan onze spierbal laten zien. Allee, kunnen we hier niet iets gezellig gaan doen? Oh my god, zo, ik heb 3. Nee. Kom, we gaan iets bestellen. Eten bestellen. Oh ja, pita en hummus tapas. Allee, kom, Karin, doe maar een keer zot. Je verdient het. En je kunt zien dat je niet deelt met Raoul. Oh, er is een nieuwe man, Karin. Praat er een keer tegen Kengo. Funny naam. Die zit hier ook al te flirten. Er zit er nog een wijf. Ah, uw pita en uw hummus staat daar. Amai, zoveel dat je er besteld hebt. Samen een portie pakken. Samen een portie pakken. Oké, hier, Raoul Talora. Ik heb nu toch een hele plateau besteld. Ga je nog komen pakken of een kist? Ah ja, is hier nog gezellig, hè? Wie is dat? Kom, een vriendin kunnen we wel gebruiken. Katrina Heethart. Atenobi. En beige.
Pretty bomb. The samba. Ja, val ik keer in de smaak? Ja, hé. Hier, praat over uw handigheid. Heeft hij aan boord gepakt? Oh, de barman is je het had. Je is weg. Tada. Hé, maar je zit hier ook met een andere wuf te klappen, nee? Kom, moet je er niet op gaan zitten of zo? Hier, wacht. We gaan hier samen zitten. Maar nee, nu gaat die andere Kabir Kumar hem daar zetten. Hier, flirt met hem voor zijn neus. Maar ik kan zien hoe verhevensgezind dat Raoul is. Amai, je zit er echt net naast, hè. Oh my god, nu komt het, nu komt het, nu komt het. Oh my god, ik ben zo zenuwachtig. Zonder genade kietelen. Ja. Dat was leuk, hè. Kom, wat kunnen we hier nog allemaal doen? Lieve woordjes fluisteren. Afspraakje wordt steeds leuker. Ah ja, het is een afspraakje. Oh ja, draai je maar binnen. Oh my god, dat is pas een thumbnail. Ziet er heel plezant uit. Amai, de paparazzi is hier. Kom, Karin, gaan we fangirlen? Ja, we gaan fangirlen, Karin. Vraag om een handtekening. Oh, misschien dat ik je nog eens bel. Het is goed. Hier, vraag als je ermee op de foto mag. En probeer kennis te maken. Dat is goed. Zij gaat u naar meer man kunnen brengen. Dat is bekend. Ah, hier, Simon de Boer. Ja. Hey Simon, heb je ons nieuwe vriend al gezien? Ja, ze krijgt de handtekening. Zijn we nu al vriendin? Oh my god, ze heeft een knuffel geven. Yes. Ik zie dat Raoul hier terug is. Wat? Wakker maken? Die is hier gewoon teruggekeerd. Die dacht dat wel ging weg zijn. Oké, maar we hebben uiteindelijk wel een beetje gehad met hem. Oh my god, er is hier een nieuwe gast. Flair terug een kennismaking. Raoul gaat echt nog jaloers worden. Oh, maar er staan hier genoeg gasten. Nee, weet je wat? Hier, probeer bij Simon de Boer. Hier, handen kussen. Oh, hij ligt alweer in de zetel te slapen. Oh, zeg. Er wordt hier overspel gepleegd dat geen naam heeft. Oh my god. Oh, yes, waar? Het is te zien? Het is te zien? Ja, yes, vis. Oei, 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 oei. Ja, dat gaat goed maken seks worden. Ga er maar eens naar buiten op het terrasje gaan ween. Don't cry. Uitnodigen om te blijven slapen. Ja, en dan kun je het goed maken in bed. Een logeerpartij, dat klinkt goed. Allee, het is alweer in orde. Kom, ga maar naar huis en pak dat maar mee. Ja, maar je moet nu niet met die twee venten in de zetel zitten, Karin. Pijs niet dat dat nu een goed idee is. Wat? Oh my god, ze kruipen dichter bij elkaar. Karin, uw twee mannen zijn met elkaar aan het flirten. Is die nu meegekomen of niet, onze Raoul? Wow, dat vind ik niet zo mooi schilderij, Karin. Aan verzamelaar verkopen. Kunnen we hier niet iets leuks doen? Jasminder is er. Kom, we gaan een keer met Jasminder praten. Oh my god, gaan we een keer op bezoek bij Jasminder? Pakken we onze kinderen mee? Wie pakken we mee? We pakken Kiekelelle mee. Kom, Kiekelelle, we gaan een keer naar Jasminder. Oh my god, ik ben nog nooit in Jasminder haar appartement geweest. Kapot spannend. Oh my god, dat is Jasminder. Dat is een veel leuker appartement. Kijk naar die kamer. Ze heeft net een baby. Oh my god. Ze heeft een baby. Zou dat een baby van Haroon zijn? Of zou ze net met iemand anders een baby... Het wiegje is leeg. Daar zit een kindje. Oh, arme. Oh my god, ze heeft een kind. Nee. Oh, maar mijn kinderen kunnen daar vriend mee worden. Oh, kom, word vriendin met Jasminder. Het is tijd. Bied u excuses aan en word vriendin. Allee, leer ze kennen. Geef het een kans. Hier, hij kan vriendin worden met Brit. Maar hier gewoon veel meer komen chillen, maat. Als ik juist kom. Ah ja, leg je stoet maar op de grond. Oh, maar ze heeft een veel toffer huis. Mijn is zo saai. Ik vind mijn huis echt saai. Oftewel moet ik het een keer opnieuw inrichten. Maar ik heb er het geld niet voor. Ze is blij. Amai. Ze heeft dus wel effectief een hart. I didn't know. We gaan hier echt nog vriend worden. Hoe zit het met onze kinderen? Oh, ze is zo vriendin aan het worden met de buurvrouw. Oh, gaan we Haroon niet cadeau doen aan haar of zo? Allee, ik weet niet. Misschien zijn mensen daartegen. Misschien zijn mensen heel blij. Maar ik vind het leuk. Het is een keer iets anders. Oh my god, misschien kunnen we lesbisch worden. Nee. Dat is... Oké, misschien wel. Is ze vrijgezel? Ja, het zal wel. Ja, hier, maak de rus ook maar kapot. Wie is dat? Oh my god, ze heeft al een nieuwe vent. Wie is dat? Nee, Jasminder. Mijn kinderen moeten bijna naar school. Zij vrijgezel, Jasminder, of niet? Ze is vrijgezel. Wat doet die gast hier? Ah, dat is misschien de schoonmaker. Oké, kijk. Sims-spelers, sommigen van jullie gaan mij hier wel in snappen. Die verleiding is nu te groot voor niet te flirten met Jasminder. Oh my god, we zijn gewoon... Oh nee, we zijn aan het flirten met Jasminder. Maar het voelt gewoon oké voor erop te klei. Oh my god. Oei, Raoul. Ja, Karin, nu dat je toch moet wachten, kun je toch een keer experimenteren. Hè. En ze biedt gaat Haroon nog jaloers worden. Ze biedt komt net zo'n pot. En de andere zit dan gewoon fruitsap te drinken. Lijkt of dat er aan niks aan het gebeuren is. Girl. Eerste kus. Oh my god, gaan we het doen? Ja, we gaan het doen. Oké, onze kinderen zijn naar school. We gaan maken dat ze het er best doen. Oh. Karientje,
gelukkig. Dat was totaal niet de bedoeling. Ik ging daar niet eens op bezoek gaan en nu heb ik met Jasmine er gekust. Oké. Wat een plot twist. De vorige aflevering noemde het een baby kiekelelle en nu zit het met de buurvrouw dat we gaan te kussen. Oh, maar dat gaat de video zoveel anders maken. Kijk, ze is al aan het komen voor ons. Dank u, Jasmine. Dat is heel lief. Ja, ik ga het hierbij laten. Ze zit hier nu bij Jasmine knoflookpasta te eten. Ze heeft net met Jasmine gekust. De grootste plot twist ooit. Ik weet totaal niet hoe dat vervolg er nu gaat uitzien. Want voorlopig mogen we geen kinderen maken. We moeten nog redelijk lang wachten tot dan onze andere kinderen tieners worden. Ik zou zeker ook zeggen, als er hier nog mensen zitten, Twitter, Instagram, maakt niet uit. Maak uzelf na. Maar echt, maak uzelf zo goed mogelijk na. Laat u namaken. I don't care. Ja, ik denk in de volgende aflevering dat we Karin ook een make-over gaan mogen geven. Dus jullie mogen allerlei ideetjes sturen. Mogen zeggen welke stijl. Rockstijl, slettenstijl, klassieke stijl. De kapsels. Geef maar allemaal ideetjes van hoe dat we er kunnen make-overen. Maakt niet uit. Je mag ook nog altijd man maken. De hashtag is boba's. En gewoon uploaden in de galerij. Zoals dat we gedaan hebben. We gaan binnenkort ook nog een keer een leuk feest geven met alle man. Als jullie ook gewoon een ding weten dat ik kan doen. Like nu voor de tijd te vullen. Want nu is het letterlijk afwachten tot dan de kinderen ouder worden. En dus ja, je ziet, moet dan zelf op originele dingen komen. Maar als jullie leuke legale dingen weten. Die dus in de challenge passen. Die mogen volgens de regels. Laat ze mij zeker weten. En dan zal ik dat allemaal doen voor jullie. Ik ben ook terug bezig met zotte huizen te maken. Dus als jullie ook een keer een bouwvideo willen, mag je dat ook zeker laten weten. Maar ik heb dat nog niet gedaan. En zoals dat ik de vorige keer al gezegd heb, Strangerville komt er ook aan. En dan ga ik het hierbij laten. Want ik begin honger te krijgen. En ik begin Pieter te missen. Oké. Dat was het dan. Voilà. Als je vragen hebt, mag je dat ook zeker zeggen. Alle linkjes staan hieronder. Merci voor het kijken. En totdat ik er weer zie. Met of zonder uw grootste aardsvijand. Waar je ineens mee zit te kussen. Ja. Doei!